Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ik kom uit Nederland. Ik ga niet voorlopig Nederlands. Hier, wij zijn een paar mensen, Rohingya's uit Burma. Zijn we hier om te demonstreren tegen de genocide in Burma, in Arakan, westelijke deelstaat van Burma. Ik behoor ook tot die groep, Rohingya etnische groep. Er is nu sinds 3 juni massamoord gepleegd. En wij verzoeken tot de hulp aan de Europese Unie en internationale maatschappij om hulp om onze levens te redden, onze properties te redden. En er is ook brand, het hele dorp wordt verbrand door Rakhijnse etnische groep en veiligheidsdienst, ook nog maar ook polities. Dus wij verzoeken om hulp aan de Europese Unie en internationale maatschappij om onmiddellijk hulp aan te bieden aan de Burmeese regering of in Arakan. Dank u wel.